Hoe heb jij de bewustzijnscoach dat jaartraject ervaren? Ik was in de eerste plaats een reis in jezelf. Een hulpmiddel eigenlijk wel om andere mensen te helpen om hun eigen reis te zoeken. Wat heeft er u het meeste verrast? Ik heb heel wat stukken tegengekomen van mezelf dat ik nog niet kende. Uh-huh. Dat ik ook kon toepassen op heel veel zaken in het dagdagelijkse. Ik heb heel veel kunnen oefenen op mezelf. Het is in de eerste plaats zeker bruikbaar voor mezelf, voor een groot stuk. Maar ook in mijn eigen praktijk. Zeker een goede aanvulling. Het was een enorm leerproces voor mezelf. Ik heb heel veel spiegels gehad het voorbije jaar. Het is eigenlijk wel wat ik verwacht had. Ik zou het aanraden voor zeer ruim inzetbaar.